De beziekers van Waadopera Peter Grimes achter de Zeediek bij Peersels Moddergat moesten er toch corona een ier op wachtje. Maar juster gie het stik lang omlet in première. It's about our fisherman in a community and the community turn against him. It's like one man fighting against everybody else. Voor de cast en crew wie het een bijzondere joen, nog neer jeder hier zij het stik spelen op zo'n bijzondere locatie, midden in de natuur. Ja, ik leef wel een van mijn levensrollen. Die muziek is echt fantastisch en het karakter, dus hij zit zo'n soort in. Hij is heel dramatisch, hij is lelijk, maar hij is kristaljaar in sommige stukken. Het is toch een hele gevoelige man. En dat visje, hè? Het ongeduld dat het visje omkomt, dan wordt hij dwars en dan wordt hij wild. En dat weet ik heel goed van mijn eigen huid en van de pakers. Ben ik visker. Ik hier op het wat. En ja, dat is voor mij heel herkenbaar. In verband met de jochten mogen wij de beelden van de opera zelfs net zien laten. Maar de reactie van het publiek wie boppen verwachting. Ik heb nou net vaak staan, ondachtig publiek gewoon leuk. Zo stil, zo winter erbij. Nou, dat vond ik wel heel opvallend. That makes me really happy to see an audience enjoying this extraordinary opera. This very dramatic but very involved modern opera that is as relevant today as it was when it was written in 1945. Ik vond het geweldig. Ja, ik heb er heel erg van genoten. Waar ik van heb genoten is dat het een heel toegankelijk stuk was. En dat het ook een metafoor is voor allerlei andere dingen. Ik heb een hele verhaal voor je. Nou, dit is de eerste keer. Jawel, is hoor. Jawel, ja. Alleen ja, je kan me ons op tarje, dit zou zeggen. Oh, ik vond het fantastisch. Ja, ontzettend mooie voorstelling, mooi gezongen. Goed gebruik gemaakt van de omgeving. Had iets meer gekund met het heffen van die stormkegel. Toen dacht ik, nou, dan wil ik hem ook wel zien. Maar dat Peter Grimes wegloopt, ja, dat was echt fantastisch.